Hallo iedereen, zie je die grote doos? En die dozen hier? Ik heb net mijn Thermomix TN7 ontvangen. Het paradepaardje onder de Thermomixen. Groter scherm, reuze scherm. Een beker met een dubbele wand, waardoor dat je geen lawaai hebt op snelheid 1 en 2. Je kunt zelfs koken zonder het deksel. Er zijn geen armpjes om hem te vergrendelen. En de Varoma, rechthoekig. Ik moet hem nog wel uitpakken, waardoor dat je veel meer plaats hebt. Denk bijvoorbeeld aan het stomen van asperges. Binnenkort organiseer ik debo's en je bent van harte welkom. Op mijn website www.beaton.be vind je de data terug. Of ik kom bij jou thuis, of je komt bij mij thuis. We kunnen de twee toestellen vergelijken. En je kan mij bereiken op het nummer 0477 29 53 62. Tot binnenkort. Dag.